Huiselijk geweld is niet normaal. Huiselijk geweld is een misdaad en moet keihard worden aangepakt. Ik ben Nadine Roos van Paradise FM en ik vind dat elke vrouw een plek moet hebben om veilig naar huis te kunnen gaan. Als dat er niet is, dan moet het er ergens anders zijn. Daarom ondersteunen wij van Paradise FM deze nieuwe opvanglocatie tegen huiselijk geweld. Building hope and changing lives. Mi nombre es Geraldine Schepen voor Paris y me forma parte de directiva de Corsol Solidario y Duradeiro. Violência doméstica é problema muito grande aqui na Corsol. E durante a Covid, nós podemos ver aumento drástico. Tá pensando nós unir força